je jongeren had het dreig. Ja, om te keepjen. En ook om jou te blijven eigenlijk. Meer dan 4 jaar had Yvonne Soeboer van Broeksterwaard om een keephuis zocht. En hield dit maar weer visken ze achter het net. Met een dubbel gevoel is ze nou aan het klussen in een nieuwe hierhuis. Een seniorenwenning. Mij maar 1 slipkamer. Ik wil heel graag een keepwenning hebben. En zeker ook om iets om op te bouwen. Maar ook je eigen plakje en mijn eigen op de toekomst. Maar ja, als je alleen nog binnen en je werkt je fulltime, dat wel. Dus dan kun je nog meedoen op een wenningmarkt. Maar helaas net genoeg. Ik heb toevallig 3 of 4 jaar week nog een bad uitgebracht op een keepwenning. Ik ben al 2 jaar bezig met dat huis, doe ik heel graag. Dus je doet er alles voor en je doet een bad en je gaat er flink doorheen. En een dag later je eigenlijk al van ja, dat is te weinig. Het is de laatste maanden alleen nog maar dreger worden voor starters. Dat leidt onder meer aan de hypotheekrente, die in rap tempo hoger wordt. Adviseur Jacob Kootstra van Boetenpost zegt dat het heel iets spannender wordt om hypotheken voor zijn klanten rond te krijgen. Het is nou eigenlijk al in alle gevallen zo dat mensen die komen binnen en die zitten eigenlijk al altijd op de max. Voornamelijk ik starters natuurlijk, die nou heel graag een wenning willen kopen. Ben uiteindelijk een paar hier aan het werken, wat lenen. Maar doe meer dat hoor aan huizen te kwaad ontsteert. Werd trouwens toen uit de markt concurreerd was als starter. Toen komt de rampen nog aan te pas. 2 maanden lien wie de rente 1,50. Dan gaat het van 360 maanden. Hier is een bruto maandles van 862,80. Gemiddeld. Als dan just 89. Dus gewoon een verschil van €100 in de maand. Ik kan me voorstellen in de toekomst dat het een paar keer voor gaat komen dat ze de hypotheek of de financiering gewoon net erom krijgt. Meer. Dag 1 van de maand lukt dat nou wel, maar dag 24 van de maand, door de stijgende hypotheekrentes in combinatie met stijgende bouwprijzen, dat het gewoon net meer lukt. Voor Yvonne zit er niet oors op. Zij bloot voor eerst dwongen in haar hierwenning. Net leuk. Nee. En nou natuurlijk, ik ben blij met mijn plakje, maar zoals ik zei, het is een seniorenwenning. Als je dat 30-jarige daarin, maar het is eigenlijk een beetje de omgekeerde vraag. Bij de verkiezingen, ja, dan kijk ik bij politieke partijen zeggen van nou, we worden jongeren in de dorpen houden. Nou ja, ik hoop dat gebeuren zal. Ja, je staat een basisschool op een hoeken van een stritten. Ja, daar moet ik bij hen heen. Maar ja, dat de jongeren net meer in het dorp waar je kennen, die moet ergens oors heen. Dan wordt het dorp ook griezer. Ja.